Nou, jullie zijn weer geopend na 4 weken verbouwing. Hoe is de verbouwing gegaan? Ja, ging eigenlijk hartstikke goed. Snel. Tussendoor zijn we nog wel wezen komen kijken natuurlijk, nieuwsgierig. En ze zijn 3 weken met de verbouwing bezig geweest. En daarna ben ik met mijn team erin gekomen vorige week donderdag. Eerst schoongemaakt en vanaf vrijdag zijn we met een hele grote groep, allemaal collega's van andere filialen, hebben we dit resultaat gekregen. Ik begreep ook van sommige klanten dat ze eigenlijk al niet konden wachten en al tussendoor zelf zijn gaan spieken hoe het ervoor stond. Ja, dat klopt. Ja, ze zijn veel hier aan de deur geweest ook. Sommige mensen wisten ook niet dat we gewoon nog dicht waren, dus dan kwamen ze zo naar binnen lopen, terwijl er nog geen kassa stond. Maar vanmorgen stonden ze echt ook al voor de deur te wachten tot we open gingen, dus dat was wel leuk. Superleuk. Ja. En wat is er nou eigenlijk precies verbouwd? Wat zijn de grootste wijzigingen in de winkel? De grootste wijzigingen is dat het wat ruimer lijkt omdat het plafond weggehaald is. De vloer is veel lichter, dus de winkel lijkt groter, terwijl dat eigenlijk niet zo is. We hebben een groter magazijn gekregen waar wij dan weer heel erg blij mee zijn. De kantine is groter geworden. Er is een binneninstallatie geplaatst voor de airco. Dus het is hier niet meer in de zomer 29 graden. Dus dat is voor de klant natuurlijk ook super fijn en voor ons ook. Met hoe groot team werken jullie hier, als ik vragen mag? We zijn in totaal, met weekendteam erbij, zijn we met z'n zessen. Dus het is behoorlijk hard werken. Vooral nu het wat drukker begint te worden weer. Staan we echt allemaal op het rooster. En we hopen dat deze mooie winkel ook natuurlijk weer leuk personeel trekt. Alle hands aan dek dus. Alles. Heel veel plezier en heel veel succes. Ja, super. Dankjewel.